Goedemorgen, dames en heren, jongens en meisjes. Vandaag kan je gaan kijken naar de plechtige heilige mis vanuit de Sint-Theresia-kerk in Boekel, hoe vanmorgen om 10 uur de kinderen van basisschool Sint-Theresia uit Boekel van groep 3 en 4 hun eerste heilige communie deden. Ik wens zich veel kijkplezier.
En dan moeten we dan even kan je draaien, kijken we naar plaatsen, want we kunnen het niet te boven. Dus dan zie je die jongen een keer op, gewoon op een dat is. Met dat hele camera hier op boven. Ik mag de ring zoeken. Hij kijkt ze 7 centimeter. Op de kerk. Ja.
Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Genade zij u en vrede van God onze Vader en van de Heer Jezus Christus. Beste mensen, we willen deze viering openen met een welkomstlied. Kijk eens om je heen. The
Communicantjes, jullie allemaal. Papa's en mama's, opa's en oma's, ooms en tantes, vrienden en kennissen. Allemaal van harte welkom vandaag in deze kerk. Kijk maar eens rond met hoeveel we hier bij elkaar zijn. Want vandaag is het een heel groot feest voor alle kinderen die zich bijzonder hebben voorbereid op hun eerste communie. Ze zitten dan ook op een ereplaats met hun beste en mooiste kleren aan, omdat ze voor het eerst te midden van ons allemaal echt mee gaan doen in deze viering en hun eerste heilige communie gaan ontvangen. Nu wil ik de kinderen vragen om zelf u welkom te heten. Mag ik dan Jacqueline, Marloes, Sanne, Rianne en Rick uitnodigen om dat te doen. Goedemorgen samen. Hartelijk welkom iedereen op ons communiefeest. Hier staan we dan bij de Ark van Noach met de mooiste dieren van de hele wereld. Maar bij ons feest horen ook bloemen en mensen, veel mensen. Een hele kerk voor mama's, papa's, broertjes, zusjes, vrienden en bekenden. En niet te vergeten onze opa's en oma's. De belangrijkste mens op het feest is Jezus. Op deze dag wordt een begin gemaakt om Jezus en zijn manier van leven een plek te geven in ons leven. Ja, en met Jezus kun je praten. Je kunt hem alles vertellen. De blijde dingen en ook de verdrietige. Dan voel je je opgelucht en je kunt hem bedanken. Hij blijft je altijd trouw. Laat ons bidden. Goede God, wij zijn vandaag blij en juichen, omdat Jezus, die bij u in de hemel is, ook bij ons wil zijn. Door hem horen we allemaal bij elkaar en dat willen we samen laten zien. Geef dat we nog vaak zo bij Jezus mogen zijn, hij die leeft en heerst in de eeuwen der eeuwen. Amen. Maar wij, grote mensen en kleine mensen, wij zijn wel eens zwak. Wij maken fouten. En daarom willen we aan het begin van deze viering onze schuld belijden en God en elkaar om vergeving vragen. En namens ons zullen dat enkele kinderen doen. Mag ik dan Pascal, Milou, Rebecca en Josje uitnodigen. Lieve Jezus, luister van niet soms mee. Soms zeggen we keihard nee. Soms is het zo fijn om eens lekker stout te zijn, maar ik zie er niets meer op, want ik krijg toch altijd op mijn kop. Eigenlijk is dat wel goed, want ik weet wel hoe het moet. Ik hoop maar dat u me vergeeft, al die stoute dingen die ik deed. Weet u wat ik zou proberen? Lief zijn, wil je dat me leren? Heer, ontferm u. Christus, ontferm u. Heer, ontferm u. En mogen de almachtige God zich over ons ontfermen, onze zonden, fouten en tekortkomingen vergeven en ons geleiden tot het eeuwig leven. Amen. We gaan nu luisteren naar het lied In het aards paradijs.
Laten we nu gaan luisteren naar de eerste lezing over de ark. En mag ik daarvoor uitnodigen Elke, Romy, Tatiana, daar gaan ze dan, de leeuwenvrouw, de leeuwenman, tezamen in de ark. 2 schapen en 2 kangoeroes. En ook een poes en nog een poes. 2 hertjes uit het park. Het stroomt van alle kanten, zie daar de olifanten. 2 beertjes en 2 bevertjes, 2 kleine rode kevertjes, 2 paardjes en 2 koetjes, 2 wespen en 2 wezeltjes, 2 aapjes en 2 ezeltjes, met pas gewassen voetjes en 14.000 poten zijn bezig om te loten. 1 kaasmeid is er maar helaas, zijn vrouw bleef achter in de kaas. Ze kon er niet van scheiden, maar Noach zegt, in dat geval, breng hem maar mee met kaas en al. Daar komen met zijn beiden de luipaard met veel herrie en naast hem de luimerrie. Daar is de vos, met juffrouw Vos. En nu vooruit, de kabels los. O nee, eerst nog de spinnen. Daar komt de springhaan. En daarnaast de springhaan, met een reuzenhaast. Ze huppelen naar binnen. En kijk, het ene tijgertje speelt met het andere krijgertje. Ziezo, doe nou de deur maar dicht. Zo roepen met een zuur gezicht de wandelende takken. Maar als de ark een eindje vaart, dan zegt het grote witte paard: o hemeltje, de slakken. Kijk ginder in de verte, terugroepen de herten. Het duurt nog ruim 1 uur of 4, dan zijn de slakken eindelijk hier. Hoera, hoera, jubelt de mol, de ark gaat weg, de ark is vol. En alle visjes in de zee zwemmen nog kilometers mee. Paul. En laten we nu gaan luisteren naar een lezing uit het Heilige Evangelie. Dat is de blijde boodschap van onze Heer Jezus Christus, volgens Lucas. Mag ik Joyce en Tom uitnodigen en Bob om mij daarbij te helpen. Onze Heer Jezus Christus volgens Lucas.
Op een dag ging Jezus Jericho binnen. Terwijl hij door de stad trok, probeerde iemand die Zacchaeus heette een hoofdambtenaar van de belastingen en een rijk man te zien wie Jezus was. Maar het lukte hem niet door de menigte, want hij was nog maar klein. Om hem toch te zien liep hij hard vooruit en hij klom in een wilde vijgenboom, want Jezus zou daar langskomen. Toen Jezus bij de plaats kwam, keek hij omhoog en zei tegen hem: Zacchaeus, kom vlug naar beneden, want vandaag moet ik bij jou thuis te gast zijn. Zacchaeus kwam snel naar beneden en ontving Jezus vol blijdschap. Alle mensen zagen dat. Ze ergerden zich daarover en zeiden: Hij is bij een zondag op bezoek gegaan. Maar Zacchaeus ging naar Jezus toe en zei: Heer, hiermee geef ik de helft van mijn bezit aan de armen. En als ik iemand iets heb afgeperst, geef ik het hem 4-dubbel terug. Jezus zei tegen hem: Vandaag is aan dit huis heil geschonken, want ook deze man is een zoon van Abraham. Want de mensenzoon is gekomen om te zoeken en om te redden wat verloren was. Zo spreekt de Heer. Wij danken u. Beste communicantjes, Jezus heeft jullie vandaag uitgenodigd op zijn feest. En niet alleen voor de receptie, maar voor de eerste keer voor het hele feest. Het feest van Jezus, het feest van brood en wijn. Voor de eerste keer mogen jullie bij Jezus aan tafel komen. En zo wordt het ook jullie eigen feest. Het feest van de eerste heilige communie. Oh, Jezus kende jullie al lang. Vanaf je geboorte. En vanaf de dag dat je gedoopt werd, kent hij jullie ook met je naam. Hij heeft al die tijd al van jullie gehouden. Maar vandaag vraagt hij aan jullie: houden jullie ook van mij? En mag ik de gast zijn in jullie hart? Willen jullie voortaan vaker bij mij zijn en komen en mij volgen? Dat zegt Jezus. En ik zal jullie daarbij helpen als je wilt. Nou, ik denk dat alle communicantjes die hier vanmorgen zijn, Jezus wel tot vriend willen hebben, of niet? Vind je het ook fijn dat je vandaag voor de eerste keer aan tafel van Jezus mag komen? Om groot en sterk te zijn, moet je goed en gezond eten. Dat zeggen je papa's en mama's. Maar om Jezus te volgen en hem achterna te gaan, moeten we ook goed en dikwijls eten van het voedsel dat Jezus zelf ons geeft in de heilige communie. Aan Jezus zal het niet liggen. Hij is goed voor alle mensen. Bij Jezus mag iedereen komen. Bij hem mag iedereen meedoen. We hebben het zojuist nog gehoord, het verhaal van Zacchaeus. Maar Jezus vraagt ook iets van ons en van jullie. Jezus vraagt dat je kunt vergeven als er ruzie geweest is. Jezus vraagt, hoe klein dat je ook bent, dat je kunt helpen. Mensen die hulp nodig hebben. Jezus vraagt ook van jullie dat je kunt luisteren
naar hem, naar zijn woord en naar de mensen die het goed met jullie voor hebben. Jezus vraagt ook dat je bezorgd bent voor mensen die het heel moeilijk hebben. En vooral, Jezus vraagt dat jullie ook kunnen delen. Jezus zelf deed dat allemaal. En wij moeten proberen hetzelfde te doen als wij zijn vrienden en zijn volgelingen willen zijn. Ook al is het soms een beetje moeilijk. Ook vandaag, zo dadelijk nog, gaat Jezus door de priester weer doen wat hij bij het laatste avondmaal gedaan heeft. De avond voordat Jezus ging lijden en sterven. Opnieuw, hier in de kerk van Boekul, zal Jezus tot zijn vader zeggen: Vader, zegen deze spijzen, dit brood en deze wijn, en maak ze tot mijn lichaam en bloed. En we mogen er allemaal van eten, want er is genoeg voor iedereen. En zo blijft Jezus bij ons. We gaan nu maar gauw verder, want jullie zullen wel een beetje ongeduldig zijn, of niet? Nog een hele fijne communiefeest, een hele fijne communie. En vergeet niet, Jezus wacht hier op jullie en hoopt dat jullie nog heel dikwijls bij hem terugkomen, om hem als je beste vriend in je hart te ontvangen. Dat wens ik jullie ook toe. En dan gaan we nu allemaal staan om ons geloof te belijden, zoals we dat verwoord vinden in de boekjes op bladzijde 7. Ik geloof in God, de Vader, die alles heeft gemaakt. De zon, de maan, de sterren, dag en nacht, hemel en aarde, mensen en dieren, bomen en bloemen, vogels en vissen. Ik geloof in Jezus, die ons roept bij onze namen en die wil dat wij vrienden zijn. Ik geloof dat Jezus ook wil dat wij allemaal vrienden van elkaar zijn. Ik geloof dat Jezus door zijn geest moed geeft om steeds weer opnieuw te proberen goed te zijn. Ik geloof dat vrienden van Jezus samen de kerk zijn. Ga maar weer zitten. En nu gaan de kinderen in de voorbeden hun wensen en gebeden aan God voorleggen. Mag ik daarvoor uitnodigen Vivian, Luc, Chris en Robin. Stef en Robin. Vivian, Luc, Chris, Stef en Robin. Lieve God, dank je dat ik geboren ben. Voor mijn ouders, voor het eten en tijd naar school mag gaan. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Lieve Heer, laat alles in het leven goed gaan. Vooral met papa en mama en met mijn zus en met mijn broer en ook met mezelf. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Lieve Heer, zorg dat er geen oorlog meer komt. Zorg ook dat zieke mensen beter worden. Zorg ook voor arme mensen en dat allen genoeg te eten hebben. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Lieve Heer, mogen de grote en kleine mensen geen ruzie meer maken, maar lief zijn voor elkaar. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons.
Lieve Heer, ik ben blij dat we vandaag feest mogen vieren. Dat we thuis een fijne dag mogen hebben. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u voor ons. Dankjewel. En nu gaan we de altaartafel, de tafel van Jezus, gereed maken. Brood en wijn zullen aangedragen worden. En ook onze gift in de collecte die nu zal plaatsvinden is een symbool van de gave van onszelf. Mag ik enkele kinderen uitnodigen om mij te helpen bij het klaarmaken van de tafel? Mag ik Dominique, Joni, uitnodigen om mij daarbij te helpen? Wat brengt Tom naar het altaar? Tom brengt haar tafelkleden om de tafel te dekken. Dankjewel. En wat hebben Kevin Verheggen en Rick Klaassen bij zich? Ze brengen de bloemen en een kaars om de tafel te versieren. Kevin van Montvoort en Pim hebben ook iets bij zich. Zij brengen het brood, straks mogen de mensen daarvan eten. En wat dragen Nadine en Mandy? Ze brengen de kelk voor de wijn, ook dat hoort bij de maaltijd van Jezus. Kevin van Montvoort en Pim hebben ook iets bij zich. Zij brengen een kannetje met water en een kannetje met wijn. Nu komen Rick Ritsen en Yvonne nog met het schaaltje en het doekje voor de handwassing.
Gezegend zijt gij, God, Heer van al wat leeft. Uit uw milde hand hebben wij dit brood en deze beker ontvangen. Aan u dragen wij op de vruchten van de aarde en van de wijngaard, het werk van onze handen. Alles wat wij iedere dag opnieuw proberen te doen om goed te zijn voor elkaar. Alles wat wij doen om anderen behulpzaam te zijn. Maak dit offer voor onze eerste communicantjes en voor ieder van ons tot brood en bron van eeuwig leven. Gezegend zijt gij, God, in alle eeuwen. Gebed over de gaven. Heer God, wij brengen brood en wijn bij u. Zo laat u zien dat u bij ons wilt zijn. Want dit brood en deze wijn zullen lichaam en bloed van Jezus worden. Zo weten we dat u bij ons blijft, door Christus onze Heer. De Heer zij met u. Verheft uw hart. Brengen wij dank aan de Heer onze God. Wij danken u, God. U hebt ons geschapen om op weg te gaan naar u en in liefde te leven met elkaar. U geeft ons ogen om elkaar te zien en een mond om met elkaar te praten. U legt de liefde in ons hart om niet alleen al het goede met elkaar te delen, maar ook al wat moeilijk is. Zo hebt u ons gemaakt en mogen wij uw kinderen zijn. Blij danken wij u hiervoor met alle mensen die in u geloven. En met alle heiligen en engelen zingen wij u toe. Heilig, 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 de God der hemels gemaakt. Aan uw heerlijkheid. Hosanna in den hoog. Gezegend hij die komt in de naam des Heeren. Hosanna in den hoog. Ja, God, u bent heilig en goed voor ons en voor alle mensen. Wij danken u vooral voor Jezus Christus, uw Zoon. Hij kwam in de wereld omdat de mensen u in de steek gelaten hadden en niets meer met elkaar te maken wilden hebben. Hij heeft onze ogen en onze oren geopend en ons gezegd wie wij zijn. Broers en zussen van elkaar, kinderen van u, onze Vader. Op dit ogenblik brengt hij ons samen rond deze ene tafel om te doen wat hij heeft voorgedaan. Goede Vader, heilig deze gaven, brood en wijn, zodat zij lichaam en bloed worden van Jezus Christus, uw Zoon. Laat ons nu uit eerbied en respect allemaal gaan staan. Want op de avond, voordat hij zijn leven voor ons gaf, was hij met zijn vrienden voor het laatst aan tafel. Hij nam brood, dankte u, brak het en gaf het hun en zei: eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam, dat voor u en al. Zo nam hij ook de beker met wijn. Hij dankte u, gaf hem aan zijn leerlingen en zei: neemt deze beker en drinkt hier allen uit. Want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed, dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonde. Daarna zei Jezus tot hen: blijf dit doen om mij te gedenken. Gaat u allemaal maar weer zitten.
Daarom zijn wij hier samen, Vader, en denken blij en dankbaar aan wat Jezus deed voor ons geluk. Zijn offer heeft hij aan de kerk gegeven. Zo vieren wij zijn dood en verrijzenis. Heilige Vader in de hemel, wij bidden u, neem ons op in uw liefde, samen met Jezus, uw beminde Zoon. Hij is voor ons gestorven, maar u hebt hem nieuw leven gegeven. Daarom zeggen wij, goede God, wij loven u. Goede God, wij danken u. Hij leeft nu bij u en toch is hij ook dicht bij ons. Goede God, wij loven u. Goede God, wij danken u. Op het einde van de tijd zal hij als onze Heer verschijnen. Als uw rijk gekomen is, zijn pijn en tranen, honger en verdriet voorbij. Goede God, wij loven u. Goede God, wij danken u. Vader, u hebt ons uitgenodigd om hier aan deze tafel te eten van het brood, het lichaam van Christus onze Heer. Zo maakt u ons blij door de Heilige Geest. Wij bidden u, maak ons door dit brood ook sterk. En geef dat wij meer en meer gaan doen wat u van ons verwacht. Denk, Heer, aan Paus Johannes Paulus, aan onze bisschop Frans en aan alle andere bisschoppen. Help iedereen die leerling van uw Zoon wil zijn. Laat hen vrede en vreugde brengen aan alle mensen. God onze Vader, breng ons allen eenmaal thuis bij u, bij Christus, uw Zoon, samen met Maria, zijn moeder, en met alle heiligen. Dan zullen wij met Jezus Christus voor altijd bij u zijn. Door hem en met hem en in hem zal uw naam geprezen zijn, Heer onze God, almachtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest, hier en nu en tot in eeuwigheid. En laten wij nu samen bidden, zoals Jezus ons dat eerst voorgebeden heeft. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schuld, zoals ook wij aan anderen hun schuld vergeven. En leid ons niet in bekoring, maar verlos ons van het kwade. Amen. Heer Jezus Christus, gij hebt aan al uw volgelingen gezegd, vrede laat ik u na, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze fouten en tekortkomingen, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede in uw naam en maak ons steeds meer één. Gij die leeft in eeuwigheid. Amen. Lam Gods, dat wegneemt de zonde van de wereld. Lam Gods, dat wegneemt de zonde van de wereld. Lam Gods, dat wegneemt de zonde van de wereld. Zalig zij die genodigd zijn aan de maaltijd des Heeren. Zie, dit is het Lam Gods, dat draagt de zonde van de wereld. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt, maar spreek en... Het lichaam en bloed van Jezus geleiden en bewaren ons geheel ons leven tot in eeuwigheid bij hem. Amen. Het lichaam van Christus. Amen. We zullen nu eerst de heilige communie uitreiken aan onze eerste communicantjes.
Dan zal nu Tatjana nog een slotgedicht voordragen. Voor me oudwapie, voor me oudwapie, zwapie deze dag. En als je vraagt wat heb je, als ik het vragen mag, dan zeg ik hoe het heb je. Wat heb ik aan die vraag? Heb je nooit dat heb je dat ik heb vandaag? Laat ons bidden. Aan het einde van deze viering, Jezus, willen wij u danken voor uw uitnodiging tot dit feest. Willen wij u danken dat gij bij onze kinderen wilde zijn voor een eerste heilige communie. Wij vragen u, blijf bij hen, blijf hen zegenen hun verdere en dat zij ook altijd uw vrienden mogen blijven. Dat vragen wij u door dezelfde Jezus Christus, uw Zoon en onze Heer. Amen. Dan gaan we nu het danklied zingen. Dan heb ik tijdens de viering een gesloten envelop aangeboden gekregen waarop staat dankwoord door de kinderen. En nog eens dankwoord namens Marloes en Joyce. Ik zal het maar eens gauw openmaken. Mag toch? Ah. Wij allemaal zouden graag de mensen van de muziek willen bedanken voor alle moeite. Harry Hutchins, Riet Hamers en Walter de Moor. Juffrouw Monique, mag ik hem nou openmaken?
mag ik dan Marloes vragen, en Sanne en Joyce. Lieve juffrouw van groep 3 en 4, samen met onze ouders zijn wij hier. Deze dag is voor ons een heel mooi feest. Zonder u was het allemaal niet mogelijk geweest. Joyce? Oh. Wij willen u daarom namens alle mensen heel veel dank en geluk toewensen. Dankjewel. Zo zijn we dan gekomen aan het einde van deze mooie communieviering. Mede namens de klassendocenten, juffrouw Monique, wens ik jullie, kinderen en ook alle ouders van harte proficiat. Laat deze dag onvergetelijk zijn voor ieder van u en voor ons allen. En vooral natuurlijk voor onze communicanten. En mogen de goede God u allen zegenen in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Gaat u allen heen in vrede en een hele fijne, mooie communiedag toegewenst. Zo, en nu komt de harmonie jullie afhalen met een feestelijke feestmars.